En we beginnen met het bericht dat er een nationaal convenant AOV is getekend. We hadden gisteren in de uitzending al dat er een voorstel van de regering lag. Nou, dat is snel gegaan. De verenigingen die de gepensioneerden vertegenwoordigen op Curaçao zijn ermee akkoord gegaan. En gistermiddag vond er de ondertekening van dit nationale convenant plaats. Dat is tussen de overheid en de 4 organisaties die de 65-plussers vertegenwoordigen. Belangrijke punten eruit. AOV gaat per 1 januari volgend jaar van 862 gulden per maand naar 1000. En de gepensioneerden krijgen er begin volgend jaar en uiterlijk begin 2027 in totaal 2500 gulden extra bij. Dus het zal waarschijnlijk eerst 1250 volgend jaar en 1250 begin 2027 zijn. En daarmee worden de mensen gecompenseerd voor het koopkrachtverlies. De gepensioneerden hadden indexering van het pensioen gevraagd. Dat is niet gekregen. Er is een verhoging gegaan, maar uiteindelijk is iedereen akkoord. En ligt er nu een nationaal convenant AOV op tafel.